Listening to your word, we've come to the point of today's service. It is listening to your word. Yes. And I pray that you give us the ability, the understanding for the word today. To exercise dominion against any distracting spirit. In the name of Jesus. We pray that everyone today will be able to receive the indelible word of God. Prepare us for your coming back. And give us more insights to defeat the kingdom of darkness and keep your church pure and holy without the influence of the enemy, without the possession of our souls. In Jesus Christ's name I pray. Amen. We are continuing with the oppressions. We gaan verder met de onderdrukkingen of principality. van de overheden. Today, the remaining two members of the principality. Vandaag zijn er overige twee leden van het hoofdstuk overheden. We are going to look into today. Daar gaan we naar kijken vandaag. And expose them. En ze blootleggen. By the grace of God. Door de genade van God. Philippians chapter 6. Filippenzen hoofdstuk 6. I read 10 through to 12. Ik lees 10 tot 12. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Maybe I add also verse 13. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to stand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplates of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Pray always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints, and for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an apostle in bonds, and therein I may speak boldly as I ought to speak. I've just read the entire passage. Ik heb net een hele passage gelezen van Efesiërs 6. It is important that we try and get our Bible. Het is belangrijk dat we onze Bijbel voor ons hebben. And when you come to church, als je naar de kerk komt, you come to meet with God. Kom je God ontmoeten. And I would like you to come with your Bible. En dan wil ik graag dat u met de Bijbel komt. I thank God for these two young men. They asked for Bible. Ik dank God voor deze twee jonge mannen. Die hebben om een Bijbel gevraagd. And by the grace of God, you got it. But I didn't give it to you for folding. Door de genade van God heeft ze je gegeven. Open the scripture. Doe het schriftuur open. And those of us who have Bible, when I say let us read, please try as much as possible. En als degenen die een Bijbel hebben, probeert u alsjeblieft zoveel mogelijk mee te lezen. You don't know where you can find it, you go to the index. Als u niet weet waar je het kunt vinden, gaat u naar de inhoudsopgave. Then you are able to find the page. En daar kunt u de pagina vinden. If you don't practice it, als u daar niet mee oefent, you will never have to know where to find, where to read. Dan weet u nooit hoe u moet vinden en waar u moet lezen. You will never have the desire to read the scripture. Dan heeft u nooit het verlangen om het schrift te lezen. When you read the word of God, als u het woord van God leest, it disturbs the enemy. Dat verontrust de vijand. No matter where and the presence where they are circling around, they cannot handle it. Het maakt niet uit waar ze ergens zijn, waar de tegenwoordigheid is. Ze kunnen er niet tegen. The word of God is powerful. Het woord van God is krachtig. And one thing I made a covenant with God, I said to God that anytime demons hear my voice, when I preach the gospel or when I read the scripture, they cannot be able to stand in that territory.
En ik heb met God een verbond gesloten dat elke keer als ik het woord vertel of het woord voorlees of over het woord van God spreek, dat de demonen dat niet kunnen uitstaan. Wanneer ze mijn stem horen daarbij. The word of God is powerful. Het woord van God is krachtig. And what makes us Christians is that we pay attention to it, we read it. En waardoor worden wij christenen? Nou, wij letten op en we lezen We het. memorize it. We memoriseren We het. meditate upon it. En we mediteren het. We hear it. We horen het. And we listen to it. En we luisteren naar That het. is the 5 fingers you have in your hand. Dat zijn de 5 vingers die u in uw hand hebt. Especially this one is for hearing. Want deze is voor het luisteren. So it is important Dus het is belangrijk that you follow through in the scripture. dat u meevolgt in het schrift. It's not when Bible is being read and you're looking every other place. It does not give respect to the word of God. Het is niet wanneer we de Bijbel voorlezen dat u alle kanten opkijkt, want het geeft geen respect aan God. The scripture cannot be broken. Het schrift kan niet gebroken worden. The power of the scripture is so powerful De kracht van het schrift is zo krachtig. that demons run and scare. They do everything to keep you away from it. En demonen doen er alles aan om er weg van te blijven. I think that reminds me. I was receiving something from you, Ik kreeg iets van jou, including your mother. inclusief je moeder. I think 2 times in a week you are trying to watch my video, right? 2 keer per week. All the time. He messaged you and I messaged Altijd. you. It happens I thought it was only for those 2 times. Ik dacht alleen die 2 keer dat je mijn video keek. You know what demons are doing? Weet je wat demonen doen? You know, because with you, possibly because you don't have them around. Misschien heeft u ze niet omdat ze niet om u heen You zijn. don't experience what they experience. U ervaart niet wat zij ervaren. Because Beelzebub wants, like he keeps claiming she's my wife. She's my wife. Beelzebub probeert haar steeds te claimen en zegt zij is mijn vrouw. But we are fighting to defeat him. Maar we vechten om hem te verslaan. It is something that has been there for more than 40 years. Dit is meer dan 40 jaar al. It will take some process of time. En dat kost een proces in de Now, tijd. when she goes to YouTube, Als I was zij thinking it was only just the time you told me. Ik No? dacht alleen dat het de tijd was dat je me What? vertelde. Elke keer is dat. Dus als zij naar YouTube gaat, When she goes to YouTube to look to play my video, om mijn video's af te spelen, all the messages, al de boodschappen, normally they're able to can transfer it to their TV. I think this question can do that. normaal kun je het naar de tv overzetten. The TV goes bananas. De tv ging You kapot. mean it goes off Die completely? gaat dan kapot. Die gaat uit. The video stops or the TV. And when you put it back to your mobile phone, En als je het terugbrengt op je mobiele telefoon, Sometimes on the phone as well. So the most is problem. so and it keeps crashing. en het blijft nog steeds crashen. Then when you play other things, no problem. En als je andere dingen speelt, is geen probleem. You see, that is what I'm trying to let you understand. Dit probeer ik jullie te begrijpen. Especially there was this program I had I think 2 years ago. I called it Faith Clinic. Vooral 2 jaar geleden, toen ik dat programma had als geloofskliniek. I was doing it every Sunday, Faith Clinic. Ik deed dat elke zondag, geloofskliniek. It's when we pray and fight Wanneer we bidden en vechten, for about 10 minutes. ongeveer 10 minuten. So that one challenge there is so much intimidating to them. Dat is zo intimiderend aan hen. So you don't know the power of the word that comes from here. U kent de kracht niet van het woord wat van hieruit komt. It is enough to let you understand why the church is empty, because the devil keeps the people away from hearing what I preach from here. De duivel die houdt de mensen weg vanwege wat ik hier, vanaf hier predik. If you go to YouTube, you just, my message is, there are not much people. Mijn boodschappen, nou, er zijn niet veel mensen die ernaar They luisteren. still keep people away from watching it. Ze houden mensen nog steeds weg van het So, naar kijken. blessed are ye for the things that you get here freely. Gezegend bent u voor de dingen die u hier gratis krijgt. That's why I want you to make it mandatory to open the scripture along with me. Daarom vind ik dat u uzelf moet verplichten om samen met mij het schrift open te maken. They cannot keep you away from that. Ze kunnen u daar niet van weghouden. That's why some of you don't come to churches. It's the devil keeping you away from that. Daarom gaan sommigen van u niet naar de kerken, omdat de duivel u daarvan weghoudt. That's why we have few people in the church year in, year out. Daarom hebben we maar weinig mensen in de kerk, jaar in jaar uit. But if you follow me through, Maar als u mij blijft volgen, as I follow Jesus, zoals ik Jezus volg, we will make it at the end. zullen we het einde halen. It's not about how many, Het gaat niet over hoeveel, but it's about preparing people. het gaat over mensen voorbereiden. In this place,
Hier. I don't teach you about how to make money. Ik onderwijs u hier niet hoe u geld moet verdienen. Holiness will bring you finances. Heiligheid, dat brengt u financiën. Holiness will give you breakthrough. Heiligheid, dat geeft u doorbraak. Holiness will prosper you. Heiligheid, daar wordt u rijk. In this place, I don't teach you about love. Hier gaat het niet over liefde. Holiness will make you love people. Heiligheid zorgt voor liefde. Your life becomes love for people. Uw leven wordt liefde voor mensen. Many pastors, they preach about love. Vele pastors spreken over liefde. Love is good, Liefde is goed. but they forget that God is God of righteousness. Maar ze vergeten dat God de God van They rechtvaardigheid don't preach hell. is. Ze prediken niet zo over de And that's hel. why the devil it doesn't matter for him, En voor de duivel maakt het niks uit. for people to listen to those preachers. Voor mensen om naar die predikingen te luisteren. But my preachers are intimidation to him and his kingdom. Maar mijn predikingen zijn een intimidatie voor Just like hem. I'm going to expose him today. Zoals ik hem vandaag weer blootleg. Just mentioning his name, he was trembling this morning. Alleen door zijn naam te noemen, beefde hij al vanmiddag. Because when you call them in the real mouth of the Holy Spirit, they will tremble. Want wanneer u ze roept in de mond van de Heilige Geest, dan beven ze. So I'm going to show you things that you will get to understand. Dus ik laat u dingen zien die u gaat begrijpen. Flip for me, let me show you something, because many of you sometimes you think you feel relaxed. Sommigen van jullie voelen zich echt relaxed. You think possibly I cannot be possessed. Je denkt misschien van, nou, ik kan niet bezeten You zijn. don't know the devil. U kent de duivel niet. You don't understand their mindset. U begrijpt hun gedachtegang It niet. takes seconds for him to do something in your life and you fall and he makes an opening and he comes through. Het kost alleen maar seconden, zodat hij binnen kan komen. Flip for me. I will not see if I will treat it today or not, but I want to show you something. Ik wil u iets laten zien. Flip again. Listen. Signs of demon possession. Tekenen van bezetting door demonen. I want you to pay attention here. Ik wil dat u hier goed oplet. So that you will even know when you know that you need to fight. Zodat u zelfs weet dat u moet weten wanneer u moet vechten. Many people are possessed but they don't know. Vele mensen zijn bezeten, maar weten het niet. How can you see? How can you experience? How can you have that experience, that leading for you to know? Hoe kunt u die leiding krijgen zodat u weet? Dat weet. Even when I'm going to expose Belial and the beast. Zelfs wanneer ik Belial en het beest. But it's not enough Maar dat is niet voldoende that I expose them. dat ik ze blootleg. I need to make you understand Ik moet u laten begrijpen. the signs of looking and to know when somebody is possibly possessed. De tekenen zodat u weet wanneer iemand mogelijk bezeten is. And many people don't know it. En vele mensen weten dat This niet. is very important. Dit is heel belangrijk. If I were you, ask me for this outline. Als ik u was, zou ik mij vragen om deze uitleiding. Or ask from her the Dutch version. Vraag aan mij de Nederlandse versie. These are the things you may not find outside easily. Dit zijn de dingen die u daar buiten niet makkelijk But God is vindt. teaching us here for us to understand a lot of things. Maar God die onderwijst ons hier, zodat wij vele dingen zullen begrijpen. I'm going to run it through. I use about 15 minutes. Maybe I'll come back to it later on. But let me start from this. Maar ik begin hier. For me, it's not about exposing the enemy, but for you to know how they can come into your life. The signs that you know. This one, from 500 meters, you're already smelling demons. Maar voor mij is het belangrijk dat u weet wanneer ze in uw leven zouden kunnen komen. En dat u eigenlijk ze al ruikt van 500 meter afstand. What is the signs of possession? Wat zijn de tekenen van die bezetting? 1. Confused or disordered thinking. Een verwacht of ongeordend denken. Loss of touch with reality. Het contact met de werkelijkheid kwijt zijn. You know, sometimes you are not, you lose reality. Soms verliest u de werkelijkheid. In the sense that you know that this thing is there. Waarmee ik bedoel van nou dit ding is hier. And people tell you it is there. En mensen vertellen u het is hier. They could tell you about your tantrums. Ze vertellen over hoe u boos bent. They can tell you about your behavior. Ze kunnen u vertellen over uw gedrag. Everybody knows it, but you are the one who do not see it or know it. Iedereen vertelt het u en u bent degene die dat niet ziet. Sometimes it's not just ordinary. There's a demon around there that makes you to see that everything is hunky dory. Soms zijn ze om u heen, soms is er een demon waardoor u weet van nou dat gaat niet goed. And yet you are being destroyed. En toch wordt u vernietigd. What are the realities?
Wat zijn de You werkelijkheden? have these delusions. U heeft waandenkbeelden. You try, there's a persistence of erroneous conviction in the face of contrary evidence. Aanhoudende onjuiste overtuigingen ten overstaande van tegengesteld bewijs. Pay attention this afternoon. Let heel goed op vanmiddag. Because I want to teach you the reality. Ik wil u het echte laten ervaren. What you can see. Say, yes, I recognize this. Wat u zelf kunt zien. Ja, ik herken dit. I recognize that. Ja, ik herken dat. Father, I pray from today, if this thing is there, let it come out. Bid vanaf vandaag dat als dat hierin is, laat het naar buiten komen. I want to deal with it. Ik wil daarmee afrekenen. And I have 20 of those points. En ik heb 20 van die punten. I may not dwell so much on them today, Misschien ga ik er niet te diep op in but I vandaag. find time when I will pick them very good. But I'll just run through for you to Maar understand. ik wil gewoon even doorheen gaan nu, zodat u een idee heeft. Like I said, confused or disordered thinking. Zoals ik zei, verward of ongeordend denken. Your thinking must be coherent. Uw denken moet samengesteld zijn. If it is not coherent, Als het niet geordend is, it is not ordinary. dan is het niet gewoon. If you don't take drugs, Als je geen verdovende middelen if gebruikt, you are not alcoholic, als je geen alcoholist bent and your thinking is not coherent, en uw denken is niet geordend, when I make coherence, wat ik daarmee bedoel is flow the way it should be, dat het stroomt, de gedachtegang stroomt as zoals indication you may need deliverance. dat is een mogelijkheid dat u bevrijding nodig heeft. Obsession. Obsessies. You know, there are things you get obsessed with. Er zijn dingen waar u door geobsedeerd wordt. That naturally there is something may not be too natural. Dat er iets is wat onnatuurlijk is. If that thing is so absorbed in you, Als dat zo aanwezig is in if u, that subject is so much in you, als dat onderwerp zo is in u, or if that idea is so much embedded in you, of die neigingen, die ideeën, you know why people blow up themselves? weet u waarom mensen zichzelf opblazen? It's an idea that has been embedded in them. Dat is een idee wat ingebed is in hen. And that idea and that teaching, Die onderwijzing, dat idee, that doctrine die leerstelling, that has been made exposed to them, die aan hen is verteld en uitgelegd. they hold on to it. Ze houden daaraan vast. It becomes part of them. En het wordt onderdeel van They hen. have no reasoning anymore. En dan kunnen ze niet meer logisch denken. Who actually is somebody who is I want to get this word. What's that? Fanatical. Who is a fanatic? Wie is eigenlijk fanatiek? Is somebody who acts before reasoning. Dat is iemand die handelt voordat hij nadenkt. And when you act before reasoning, there is also indication that there's something that can be on the inside. En als je handelt voordat je nadenkt, dan is er een mogelijkheid dat er iets van binnen is. That makes it to be rational. Waardoor u irrationeel bent. And because of your obsession, En vanwege die obsessie you have that compulsion heb je die neigingen and you have uncontrollable urges. en heb je die ongecontroleerdheid. There are people, if they do not watch pornography, Er zijn mensen, als ze geen porno kijken, they will fiddle with their body. dan raken ze zichzelf allemaal aan. If they don't fiddle with their body, En als ze dat niet doen, they cannot pass a day without having those urges. dan kunnen ze niet door de dag heen zonder die You neiging. have been obsessed with your body. Dan bent u geobsedeerd door uw lichaam. And that is not ordinary. En dat is niet gewoon. There could be a demon of lust in that place. Misschien is er wel een demon van lust daar. While you are there taking shower, Terwijl u daar bent onder de douche, he or she comes very strongly. hij of zij komt dan heel sterk in u. And it does not matter at that point. Het maakt niet uit op dat moment. You just have to satisfy it. Nou, je moet dat gewoon bevredigen. You touch yourself. Je raakt jezelf To aan. some people, it could be Sommige mensen zou kunnen zijn about what they drink. over wat ze drinken. You have done everything, but you have that uncontrollable urges. Je hebt alles aan gedaan, maar je hebt die ongecontroleerde neigingen. I must drink. Ik moet drinken. I must smoke. Ik moet roken. I must take. Ik moet snuiven. You need deliverance. Heb je bevrijding nodig? That is not you. Dat bent u niet. There are people, if they do not see blood, Er zijn mensen, als zij geen bloed zien, they will not have peace on that day. hebben ze geen rust op die dag. What does that mean? Wat betekent dat? They fight their mother. Ze hebben ruzie met hun They moeder. fight their siblings.
En met hun zussen. They fight in the school. En op school. They can never be at peace Ze kunnen nooit rustig zijn. until they push and pull people. Totdat ze duwen en trekken. It's possible you are possessed. Het is mogelijk dat u bezeten The bent. demon of anger En de demon van boosheid is there. is daar. 3. 3. Inability to cope. Niet in staat zijn om te gaan met. This one has destroyed many people. Deze heeft vele mensen al vernietigd. And we think it is normal. En je denkt het is normaal. Inability to cope. Je kunt niet omgaan. You get irritated so easily. Je wordt zo makkelijk geïrriteerd. Every little thing can irritate you. Alle kleine dingetje irriteert je. If you are doing this thing and trying to keep it like that, it's not staying. Trying to keep it like it's not staying. Als je dit ding probeert weg te leggen en het blijft niet liggen, Something comes on the inside. dan komt er iets van binnen op. And you take that thing. En je neemt dat ding. Break it. Bam! Breekt het. Bam! You know you need it. Je weet dat je het nodig hebt. You know that thing is important. Je weet dat het belangrijk It's is. a question of you to take care of it Je hoeft er alleen maar voor te zorgen. calmly and put it on well. Alleen maar rustig en leggen. But you cannot cope with that. Maar daar kun je niet mee omgaan. You cannot cope with your wife when you are not happy. Je kunt niet omgaan met je vrouw als je niet blij bent. It will show Dat laat zien. on you Dat laat je until you pick something. Totdat je iets pakt. Throw it against the television, you will never be at peace. You need Tegen je. deliverance. En tegen de televisie kapot gooit. Ja, dan heb je bevrijding nodig. If you don't break television, Als je die televisie niet breekt, you destroy the mirror. dan vernietig je de Or spiegel. you destroy your wristwatch. Of je horloge. To vent anger. Om die boosheid kwijt te kunnen. I have 3 people having that problem here. Ik heb 3 mensen die dat probleem hebben. And I have 2 people having that problem here. En ik heb 2 mensen die dat probleem The niet Holy hebben. Spirit just told me. En de Heilige Geest heeft mij daar net verteld. Pay good attention. Let goed op. You will never make your way right Je kunt nooit je weg recht zetten. if you don't deal with such a spirit. Als je niet afrekent met zo'n geest. Why would you break a TV Waarom moet je tv kapot? which you bought 1,500? Die je voor 1500 hebt Within gekocht. seconds you break it. Binnen seconden breek Why do je. you need to bang your hand and to carry your hand like that for the next 5 weeks? Because Waarom you moet je, want to say, waarom moet je je hand ergens op slaan en 5 weken lang in het gips lopen? something is wrong with you. Dan is er iets verkeerd aan jou. It's a symptom of possession. Dat is een symptoom van possessie. Are you paying attention? Let u goed op. With minor problem. Met kleine problemen. When I mean minor problem, Als ik dat zeg, these are daily routine. dat zijn dagelijkse routines. You cannot be able to cope Je kunt niet omgaan when it's too hot, dan kun je omgaan met de hitte. when it's too cold. Als het te koud is. You cannot be able to cope with instruction. Of met instructie. You get irritated. Je wordt geïrriteerd. You feel horrible. Je voelt je vreselijk. You go to school, Je gaat naar school. you try it, Je probeert het. you leave the school. En je gaat weg van de school. You stay away for 3 months, Je blijft 3 maanden weg. you go back again. Ga je weer terug. Something is wrong. Dan is er iets You verkeerd. start on this job, Je begint met deze baan. 3 months you leave the job. 3 maanden lang en dan ga I je. don't like the people. Ja, ik vind mensen I niet. don't like the job. Ik vind die baan I niet. want to be somebody now to do this and do that. Ik wil iemand zijn die dit of dit doet. You go back to do those things and study those things and give time to it. You start again, you stop it. Dan ga je weer studeren op die dingen, hoe je het moet doen. Dan ga je weer Listen terug to naar me, de baan. for 20 years you have been going round and round. 20 jaar lang loop je al in een cirkeltje. And the devil and demons are clapping their hands. En duivels en demonen die klappen hun handen. You've been in school for more than 5 years, 10 Je years. bent al 5 of 10 jaar op school. No diploma. Geen diploma. That's the demon of frustration. Dat is een demon van frustratie. That's making you not to have peace Die zorgt ervoor dat u geen rust heeft. for minor problems. Voor kleine problemen. You need deliverance. Heeft u bevrijding nodig. Let me tell you, I'm telling you what demons do. Ik vertel u wat demonen doen. It's not only when we see people shouting and throwing Niet alleen maar Speak. wanneer mensen schreeuwen en wanneer ze overgeven. or rolling on the floor. Of op de vloer You rollen. say that one is possessed. Je zegt, ja, die is bezeten. There are levels of possession. Er zijn verschillende niveaus van bezetting. And this is one of them. Dit is één van hen. 4. 4. Difficulty in making and keeping friends.
moeilijkheden met vrienden maken en houden. You know, so you say, this is how I am wired. Zeg, ja, zo zit het gewoon in elkaar. That's not who you are. Dat is niet wie u bent. The devil is keeping you isolated De duivel houdt u geïsoleerd, so that he will nail you. zodat hij u kan The nagelen. time will come, he will tell you what to do to kill yourself. Er komt een tijd dat hij u vertelt wat u moet doen om uzelf te doden. Because you need friends, Want je hebt vrienden nodig. good ones. Goeie. If you are a student and you say, I don't want anyone, Als je een student bent en je zegt, nou, ik wil niemand om me heen. maybe your friend, your neighbor there, your co-student, Je student, medestudent, knows mathematics better than you. die kent beter wiskunde dan jij. Maybe you are good with Misschien ben je goed met maybe geschiedenis, you are not good with English. maar je bent niet zo goed in Engels. You need friends that will help you. Dan heb je vrienden nodig die je helpen. It's also in the same in the church. Het is ook hetzelfde in de kerk. There are no rangers. Er zijn mensen die alleen willen staan. Poor social skill, Slechte sociale vaardigheden. isolation, Isolatie. withdrawal from society, Terugtrekken uit de maatschappij. a loner lifestyle. Een levensstijl van graag I'm alleen willen not staan. talking about a go-go now. Ik heb het niet over Somebody who is always going. mensen die altijd gaan. You go out there and you say, I'm going for picture. Je gaat naar buiten en zegt, ja, ik ga een pils pakken. I'm going there, I'm going for dancing. Ja, ik ga daar That's dansen. not what I'm saying. Nee, dat zeg ik niet. Healthy relationship Een gezonde relatie with other people. met andere mensen. But the demons will keep you away from that. Maar de demonen houden je weg daarvan. 5. 5. A pattern of failure across the board. Een patroon van mislukking over de hele linie. Exactly. Mislooking. I like that one there. Say after me, I will never be a failure. I will never be a failure. Listen, the power of the tongue is very important. That's why sometimes I put it back to you. De kracht van de tong is heel belangrijk, daarom geef ik het soms terug aan u. To deliver yourself. Om uzelf te bevrijden. Because the devil will not want you to say those things. Want de duivel wil niet dat u die dingen zegt. He hasn't got the power to read your mind. He's not God. Hij heeft geen kracht om uw gedachten te lezen. Hij is niet God. He's not omniscient. Hij is niet, Alwetend. alwetend. Yes. So he wants to hear you say things. Dus hij wil dat u dingen zegt. Oh, but Netherlands is too moeilijk. Ja, Dutch is too difficult. This country is too moeilijk. Dit land is too difficult. Me, Ik, you will never hear that. dat hoor je nooit van mij. Kidding or not kidding. Een grapje of niet. Listen, Luister. when you, I just told you that Satan likes to hear what you confess. Ik zei u net dat Satan wil horen wat u beleidt. And God also wants to hear what you confess. En God wil dat ook horen. Because it's God, when you confess Jesus, he comes. Want wanneer u Jezus beleidt, komt hij. You confess faith and you are saved. Je beleidt geloof en je bent gered. So when the demon stands to be around you, Dus wanneer de demon bij u staat, they are monitoring demons. houden ze demonen in de gaten. When you talk negative, Als u negatief praat, they will bring that negativity into your life, into your career, into your marriage, into your finances. brengen ze die negativiteit in uw carrière, in uw huwelijk, in uw financiën. Dutch is too hard. Nederlands is te moeilijk. You will never get to understand that language. Dan kunt u nooit de taal begrijpen. No matter how it is difficult, you say, I can make a. Hoe moeilijk het ook is, u zegt, ik kan het wel. Understand the age. Ik ga het begrijpen. When you go for computer Als je een computer gaat leren, studies, naar een computer, and when you come home, you keep complaining. en als je naar huis komt, blijf je maar klagen. Your parents ask you, how did you go to school? En je ouders vragen, hé, was het goed? Ja, Moeilijk. too difficult. And there are people, for them, everything is moeilijk. En er zijn mensen voor hen, is alles Nothing is difficult. negative. Alles is negatief. Especially in this place, this country. Vooral hier in dit land. You see them, Ja, they move around. tired of it. And the enemy will bring that move over your life. En de vijand zal die moeheid over uw leven brengen. So you see, it is important for you Dus u ziet, het is belangrijk voor u to make up your mind that failure is not your portion. om te besluiten dat mislukking niet uw deel is. If you say in this country the people are bad,
Als je zegt in dit land zijn de mensen slecht. The enemy will be sending people that are too horrible. De vijand zal dan mensen sturen die vreselijk People that zijn. are critical. Mensen die kritisch zijn. People that are racist. Mensen die racistisch zijn. Following you. Die gaan u volgen. There was a sister here, she's here also. She always told me, I don't like the Polish people. Er was een zuster hier die zei altijd van, nou, ik hou niet van die Poolse mensen. You know who the enemy sent her to? The enemy sent her to her supervisor, and that one is a Polish. En de vijand zond haar naar haar supervisor en dat is een Poolse. And because she had always said, I don't like them. En omdat ze altijd zei van, ja, ik hou niet van ze. She never saw anything good in that supervisor. Daardoor zag ze nooit iets goeds in die supervisor. Because she had made up her mind, and the enemy shows her more negative things. Want ze had dat al besloten en de vijand liet haar nog meer negatieve dingen zien. When she comes to me, Pastor, my boss, this and I said, Pastor, dit, dat, zei. just trust God. Vertrouw op God. Just trust God. Vertrouw op Pastor, I must leave that job. Pastor, ik moet weg bij die baan. No. Nee. You be there. Blijf daar. And because of my counseling, En vanwege mijn advies she was not seeing the positive aspect of that woman. zag ze de positieve aspect niet van die vrouw. Today, Vandaag that woman recommended her. heeft die vrouw haar aanbevolen. That woman gave her a permanent job. Die vrouw heeft voor een vaste baan gezorgd. And now she's training other people. En nu treedt ze andere mensen. Try and be positive to yourself. I can do it. Everybody say, I can do it. I can do it. I can do it. I can do it. Satan, Satan, listen to me. listen to me. Every demon of failure Every demon of failure that you send by my power, that is sent by my I power, cast it back to hell in the name of Jesus. Amen. I am going to be successful I'm going to be successful in my career, in my career, in my business, in my job, in the school. in the school. I am going to be successful I'm going to be successful. because God God is my God. is my God. Amen. When they hear that, Als ze dat horen, they tremble. weten ze. You don't see it, but it's exactly what happens. Maar dat gebeurt. What you say. Wat u zegt. I just told you all the time we were singing. Ik zei het net. Wel aan het zingen Until waren. I went there and said, Beelzebub, that even Jesus Christ is greater than you. And he started to tremble. Tot ik daar naartoe ging en zei, Beelzebub, Jezus Christus is groter dan jij. En hij begon te beven. That's what you saw there. Dat zag u daar. Because I said it. Omdat ik het zei. If I stand here without talking, Als they ik wouldn't daar know why sta I'm. zonder te They spreken. wouldn't know why I'm there. Dan weten ze zelfs niet waarom But ik the daar ben. moment I said to him, what was that song again now? Op. Who can battle with the Who Lord? can battle with the Lord? Ja. And if he was not shaking, then that En was als hij what dan we niet were aan singing bezig is not correct. Do you was, dan understand me? zie je, dat klopt dan niet. Do you know what happened? Is instantaneously he began to shed tears. That's what Onmiddellijk was begon hij te huilen. Who can battle with the Lord? Wie kan vechten tegen de Heer? That is the Lord. That is your Lord. Dat is de liefde van de Heer. Why would you confess negative? Waarom zou je negativiteit belijden? When I was in this country, Toen ik in dit land kwam, I told the people I will never work in the factory. I mean, Zij I will tegen never work mensen- in the boerderij, in the farmer. ik zal nooit op de boerderij werken. Oh yes. Ja. I have many of my friends, for them is to make money and go home and buy cars. I said, no. I come here to live. Nee. I come here to live. Ik wil niet weg. I come here to live, to Ik kom dwell. hier om te wonen. They were making fast money. En zij wilden snel geld verdienen. This man you see here, Deze man die je ziet. I have a Dutchman. Ik heb een Nederlandse man. His name is Wolof. Zijn naam is Wolf. The Wolof. De Wolf. Go to Mada, you see his company, you see his chartered accounting firm there. En ga maar naartoe, want hij is geregistreerd accountant. That's where I went. In fact, in Mada, they were looking at me when I was walking on the street. Ze liepen daar. Ik liep daar op straat in Maden en ze keken naar mij. Because
That place is a small village. Want het is een klein dorp. And they see a black man with a bag Er and zagen een suit. donkere man met een tas en een pak. And remember, he told me, I don't think we can hire you. En hij zei tegen me van nou, ik denk niet. Your Dutch is not good. Uw Nederlands is niet goed. You cannot be able to handle. Can you do the belasting advice? Can you do tax advice? But I told him, Maar ik zei tegen hem, give me a chance. geef me een kans. And my paper was running out. En mijn verblijfpapieren The waren man you bijna see here de man die je hier ziet. is not a woman that gave me my stay, but the job I got in this country. Het is niet een vrouw die mij mijn verblijfsvergunning heeft gegeven. I did not go to tell them I'm a refugee. No! Ik heb hem niet verteld. Ik I ben told vluchteling. him, give me Nee. a paper Geef mij een for papier IND. van IND. And I went to IND, they gave me stamp and they gave me 5 years power. Ik ben naar de IND geweest. Zij gaven me een stempel. Ze gaven me 5 jaar. You don't know which God you have. U weet niet wat voor God u heeft. I want to pick up your faith today. Ik wil uw geloof omhoog brengen vandaag. You don't know God you have. U kent niet de God die u You heeft. limit him because you are 15 years, 20 years, and you think God is 20 years like you. 15, 20 jaar bent u en u denkt dat God zo oud ook is. Repeat after me. Zeg mij na. I will do all things I will do all things through Christ through Christ that strengthens me. strengthens me. I am an overcomer. I will overcome. I will succeed. I will succeed. I will make it I will make it in this nation. in this nation. Black or no black. Black or white. I am a man of God. I am a man of I am a woman of God. And I'm going to have success. I'm gonna have Good success. success. That's how Christians talk. Zo moeten christenen spreken. That's how Christians decree. Zo moeten christenen A verklaren. Christian is a believer. Een christen is een gelovige. Before you see it work, you believe it already. Voordat je het ziet werken, geloof je het al. 2020 will be a turnaround in your life. In your finances. Verandering in je leven teweeg brengen in de naam van Jezus. You don't know how much faith I have. U weet niet hoe groot mijn geloof is. Every day I say, God, you provide for me, and He does exactly like that. Elke dag zeg ik, God, u voorziet voor mij. En hij doet dat precies. Every day. Elke dag. And yet I don't tell you, you must give. If you don't give, get out of the church. I depend upon God, not on the Ik vertrouw op finances. God en niet op uw financiën. Zeg ik, blijf That niet. is how you come to God. Zo komt u naar God. Trust God. Vertrouw op God. Trust God. Vertrouw op God. Let your hand say, I'm trusting you from today. For my deliverance. I'm trusting you today. For my breakthrough. I'm trusting you today. For my healing. In the name of Jesus. Amen. Trust Him for your deliverance. Vertrouw No op matter what He's doing. bevrijding. Maakt niet uit wat hij Talking doet. about the kingdom of darkness. Over die koninkrijk van de duisternis. Yes. I see it in my heart. Nothing is impossible with you. Niets is onmogelijk met hem. Please be seated. U mag gaan zitten. And when you start having struggling of impossibility, En als je die strijd hebt van onmogelijkheden, come for deliverance. kom dan voor bevrijding. That's the sign I'm trying to let you know today. Dat laat ik u, dit zijn de tekenen die ik u probeer te vertellen vandaag. 6. 6. Prolonged or severe depression, Aanhoudende of ernstige depressie. suicide threats, Dreiging met poging tot zelfmoord. and attempt. Ja, poging tot zelfmoord. Please, if you keep having that in your mind, Alsjeblieft, als u dat steeds maar in uw gedachten krijgt, come to that place I counsel people kom dan daar naar waar ik mensen adviseer. and get delivered and get counseling. En krijg dan raad. 7. 7. Immaturity. Onvolwassenheid. Yes, I like that. Infantile behavior. Kinderlijk gedrag. Yes. If you are, you said that one. Listen, many of you, there are people who are 20, 25, 40, 35, they are still behaving like children. Er zijn mensen die zijn 20, 25, 30, die gedragen zich als kinderen. That's another sign of deliverance. Dat is een ander teken van bevrijding nodig They hebben. don't talk maturely. Ze praten niet volwassen. They don't behave maturely. Ze gedragen zich niet volwassen. You see them still being like a baby, a mother baby.
Ze zijn nog steeds een kindje. They like it when you pamper them. Ze houden van verwennerij. Come good. Ja, komt allemaal goed door. Attention hungry. Ja, ze willen graag aandacht. Exactly. And that to cut. Dat had ik And that to cut. aandacht tekort. Ja. And because of that, En vanwege they have behaving like children. gedragen ze zich als kinderen. Let me shock you. Many of them are still going to bed waiting. Velen die plassen nog steeds in bed. If you are an adult, you are still waiting in bed. Als je volwassen bent en je plast nog steeds in bed, Deal with it today. dan moet je vandaag mee That's afrekenen. a demon of disgrace. Dat is een demon van schande. Let me tell you how they work on this. Ik zal u vertellen hoe ze hierop werken. You sleep. U slaapt. They try to influence you Ze proberen u te beïnvloeden. that you are feeling cold. Please That's check right. this thing again. Jenny, let these people get to know this. These people cannot continue to be cold. We need to deal with this. Ja, we moeten, Really. moeten het een It, beetje it, warm it can't just, Gemeente cannot allow this to happen. De gemeente kan niet toestaan dat dit gebeurt. We have to report this. We moeten dit rapporteren. Ja. Now, when you are sleeping, Als je slaapt, they'll make you to feel that your bladder is full. laten ze je voelen dat je blaas vol is. And they make you that you are standing somewhere and you are like urinating. Nou, en ze laten je voelen dat je ergens staat en dat je aan het plassen bent. And you didn't know that you are nowhere, you are on your bed. Maar je bent nergens, je bent gewoon op bed. And when you wake up, En als je wakker wordt, denk je, ah! how many of you experience that? Hoeveel van jullie die ervaren dat? Thank God. At least I have a witness. Ja, ik heb een getuige. Thank God. I That's have a how witness. children do also. They will have that in their mind. Exactly. Hebben ze ook. That's what I'm telling you now. I'm trying to link you back to have this Ja, ik infantile laten behavior. weten hoe dat kinderlijk gedrag komt. That was a good example of it. That children think like that. Kinderen denken zo. Now they are making you to think like that, like a child. Ze zorgen ervoor dat u kinderlijk denkt. Deal with that thing. Reken daarmee af. That's a sign of a demon. Dat is een teken van een demon. Infantile behavior. Kinderlijk gedrag. Overdependence on the mother. De grote afhankelijkheid van de moeder. Excessive clinging as a child. Overdreven aankleven als kind. Continuing dependence in teens and 20s. Failure to keep pace with peer group. Voortdurende afhankelijkheid in tienerjaren en als twen. Het mislukt om de leeftijdsgroep bij te houden. Exactly. Ja, precies. Precies. And there are a lot of people there En er zijn vele mensen daar. in the world that are still cannot, they cannot flow with Ze kunnen niet meegaan their group. met hun groep. If they are 18, Als ze 18 zijn, they are still thinking they are 10 years. denken ze nog steeds dat ze 10 zijn. They need deliverance. Dan hebben ze bevrijding nodig. Oh, mommy, help me. Oh, mama, help me And alsjeblieft. it's 25. En hij is 25. Grow up! Word volwassen. Deal with that thing. Reken daarmee af. Deal with that thing. Reken daarmee af. That's another sign. Dat is een ander teken. I want to be more practical to you. Ik zal het praktisch maken. The thing you don't even think about. De dingen waar u niet over nadenkt. Flip for me. 8. 8. A series of physical ailments which do not run a typical course or fail to respond to treatment. Een opeenvolging van lichamelijke klachten die niet het normale ziektepatroon volgen of niet reageren op behandeling. You've been in this church a couple of times, those who are here. Je bent al een aantal keren in deze kerk. We have a couple of people that God used me to deliver them from their illness, from their infirmity. We hebben een aantal mensen hier gehad die bevrijd zijn van hun ziekte of van hun gebreken. For example, Sister Carla, we have not seen her the time God has healed her. Bijvoorbeeld zuster Carla, God heeft haar genezen, we hebben haar een tijdje al niet gezien. When she had that problem where they wanted to cut her foot, Toen ze dat probleem had, waar ze haar voet wilde amputeren. her doctor gave her 3 weeks to get that thing amputated. En de dokter gaf haar 3 weken voor de amputatie. They keep seeing that thing keep coming and coming and coming. Het bleef maar steeds terugkomen. When she came to the church here, En toen zij hier naar de kerk that kwam, was in March this year. dat was in maart van dit jaar. By May, she was testifying. En in mei heeft ze getuigenis afgelegd. And I got to know there was a demon that was responsible. And the demon said that she was sent for this illness in her life.
En er was een demon in haar die zei dat hij gezonde was voor deze ziekte in haar leven. You saw it also that she was having cancer in the head. U zag ook dat ze kanker had in haar hoofd. God healed her here also. God heeft haar ook hier The doctors genezen. couldn't do anything. De dokters konden niets So doen. when you keep seeing sicknesses or illness or infirmity that keeps coming and coming, Als u steeds maar ziektes of gebreken ziet komen, that doctors cannot find anything and they cannot be able to treat you, de dokters zien niks en ze kunnen u niet behandelen, you need prayer of deliverance. dan heeft u gebed van So bevrijding that God will nodig. set you loose and set you free. Zodat God u vrijzet. 9. 9. Neglect of personal hygiene. Verwaarlozing van persoonlijke hygiëne. I'm talking about your surroundings. Ik heb het over uw omgeving. There are people when you go to their home, Er zijn mensen wanneer je naar hun huis gaat. it's so filthy, Zo vies. it's so horrible, Het ziet er vreselijk uit. and yet they don't see En it, toch zien zij dat zelf niet. and yet they cover it up. En ze bedekken het. That's a sign that that person is having that problem Dat is, of his surroundings. dat is een teken dat die persoon die problemen heeft in zijn omgeving. When you don't take care of yourself, Als je niet voor jezelf zorgt. you don't know when to cut your nails. U weet niet wanneer u uw nagels moet You knippen. don't know when to get your hair cut. U weet niet wanneer u haar moet knippen. You don't know when to arrange things in your home. Of alles netjes moet zetten thuis. There's a demon of filth that is around you. Dat is een demon van vuiligheid om u heen. In another round, Of exaggerated, exaggerated concern for order and for cleanliness is also a demon possession. overdreven zorg voor orde en netheid. Dat is ook een bezetting door een demon. I'm talking about somebody who is so obsessed with clean. Ik heb het over iemand die geobsedeerd is door schoonmaken. All his life is about Zijn hele leven cleaning, gaat over cleaning, cleaning. schoonmaken, schoonmaken. It's also not a good sign. Dat is geen goed teken. From morning to night is cleaning. Van de ochtend tot de avond is hij alleen maar aan het schoonmaken. He needs deliverance. Dan heeft hij bevrijding nodig. He goes and comes back. He must dust the shoe Ja, hij moet And- zijn schoenen steeds maar and- afvegen. and Kijken. even do like that Kijken. Zo. to remove any single. Om alles te verwijderen. He just said, brother, I think come, let us pray. Nee, ik denk dat we moeten bidden, broer. So these are the things the enemy, they can, this extreme and that extreme. Dus een vijand die kan extreme gebruiken. Difficulty adjusting to new people and new places. Moeilijkheden met aanpassen aan nieuwe mensen en plaatsen. You know, sometimes we are not given to changes. Soms vinden we het heel moeilijk om te veranderen. When you have new people, you are intimidated. Als je nieuwe mensen hebt, nou, dan ben je geïntimideerd. When you have new places to be, you are intimidated. Op een nieuwe plaats ergens, nou ben je It geïntimideerd. affects you psychologically. Dat heeft effect op u psychologisch. It affects you socially, and you find that you are struggling. En u ziet dat u daar strijd mee heeft. When you are with the Spirit of God, everywhere you are peace. Wanneer de geest van God bij u is, dan bent u op elk moment in rust. Even with the people, you have peace. Zelfs met mensen om u heen. Even when they are horrible people, you have peace. Zelfs wanneer er vreselijke mensen zijn, heeft u rust. It is a peace that comes from God. Dat is een rust die van God komt. Now, I want you to listen. Sometimes we have problems with people, Soms hebben we een probleem met mensen. and you may think that you are the one who is a victim. En u denkt dat u een slachtoffer bent. Let me re-emphasize that. Ik zal dat opnieuw nadrukken. There are people who will always find fault in people. Er zijn mensen die altijd de fouten zien van andere mensen. In everywhere you go to your new job, you must find one or two people you feel that this person is against you. Overal waar je gaat, een nieuwe baan, zie je altijd dat mensen tegen je zijn. That is another strategy of the enemy to keep you bound. Dat is een andere strategie van de vijand om je gebonden te laten zijn. You said, okay, this one is against me. Je zegt, oké, die is tegen mij. You leave another job and you find somebody also strategically that you feel this one is against you. Dan ga je naar een andere baan en dan weet je gewoon, die is ook tegen mij. You will never have job satisfaction. Dan heb je nooit bevrediging van je werk. You will never want to go to work and feel good because you feel there is an enemy there. Want je gaat dan nooit naar je werk en voel je goed, want je voelt er is een vijand And daar. that is your own enemy in your Dat is mind. je eigen vijand in je hoofd. Deal with that thing. Reken daarmee af. That is not the spirit of God. Dat is niet de geest van God. Listen, God has left us. Let me tell
certain one thing Jesus prayed for. Waar één ding waar Jezus voor bad. He said, I pray not that thou shouldest take them away from the world. Ik bid dat u ze niet weg zal nemen van deze wereld. But I pray that thou should keep them from the evil. Maar ik bid dat u ze weghoudt van het slechte. They are not of the world, even as I am not of the world. Zij zijn niet van de wereld zoals ik ook niet He ben. told the father, these people are not of the world, because I'm not also of the world. Hij zei tegen de vader van deze mensen zijn niet van de wereld, want ik ben ook I'm niet. talking about John chapter 7 now, I'm reading from verse 14. And he turned around and he said, don't take them away from the world anyway. Neem ze niet weg van de wereld. What is that? Wat betekent dat? You will still be here with people. U zult hier zijn met mensen. If you want to get promotion Als u promotie wilt in your krijgen workplace, op uw werk, you want to love that place, dan moet je van dat werk gaan houden. deal with you are not going along with people. Reken maar af met dat niet om kunnen gaan met mensen. How many of you have a problem like that? Hoeveel mensen hebben problemen daarmee? Let me deal it for you now. Laat ik daar nu mee afrekenen. I have the authority right now. And I Ik feel heb it. nu die autoriteit. Because you may not get a chance to be in that job because you feel that you are not belonging. Misschien voel je je niet thuis in die baan. And yet God gave you that Hoort place. daar niet. What if I had helped her to leave that job? Wat als ik haar geholpen had om die baan te What if I had counseled her to leave that job? En als ik haar geadviseerd had om weg te gaan bij die baan, She will have another job today zou ze een andere baan hebben vandaag. without contract. Zonder contract. So for 3 years, for 4 years, it's just no contract. Dus 3, 4 jaar geen contract. They tell you have to work 6 to 6. You have problem with that. Ze vertellen je, je moet 6 tot 6 werken, heb je problemen They mee. ask you to work in the afternoon. You have problem with that. Ze vragen je te werken in de middag. The enemy wants to destroy your career. De vijand wil gewoon je carrière Lay your verpesten. hand on yourself. Leg uw hand op uzelf. No, I mean those who are just described you. Degene die ik net heb beschreven. Thank you. Yes, lay your hand on yourself. Leg je hand op uzelf. The Lord just told me you need it, and that's the De promise. Heer zei me net. Father, in the name of Jesus Christ, in this place we are more than conquerors. In this place we are the lights of the world. And everywhere we go, Jesus says that we're not supposed to leave the world, but we are supposed to be here at large. No darkness will make a man of God to leave any job. No one from the kingdom of darkness will make a man of God to resign from any job. It is the other way around. We are the people of light, and wherever light goes, darkness must disappear. Why would people who don't give tithes walk in a place? Why would people whose names are not written in the book of life will walk in a place? And yet your people are struggling, and yet your people are not having that confidence. My God and my Father, that is not the spirit, that is not your presence, that is not the power, that is not your promise for your church. Your church must excel, your church must prevail, your church will make good choices, your church will be the head and not the tail, your church will give and will not borrow, your church, oh Lord, are the people whose names are written in the book of life. Because the Bible says the earth is the Lord's and the fullness thereof. I command you this day, you will choose your job and you will have aid and you will be the head and not the tail. In the name of Jesus, I am commanding you by the power of Almighty God, you will not be intimidated by your boss. You will not be intimidated by your co-staffer. You will not be intimidated by the position that you are given. I declare, I decree from today, good success. From today, the God of heaven will grant you that position. To be the head and not the tail. And you will be above and not beneath. In the name of Jesus. That is the promise of God. In Deuteronomy chapter 28. Go there and claim it. In the name of Jesus. Cannot run from people. Je kunt niet wegrennen van mensen. You cannot run from them. Je kunt niet wegrennen van If they hen. don't like you, then they will be the one to go. Laten hen degene zijn die weggaan. Or God will force them to like you and love you. En laten ze u dwingen om van u te And houden. strategically put somebody there who will promote you. En strategisch daar iemand weg zou om u promotie te That's geven. what happened in my life all through. I have strategic. Every now God will put somebody who will bring me
across. Every now will bring me across. Op iedere plaats waar ik gewerkt heb, was er iemand die mij eroverheen hield. And I'm talking about unbelievers. Ik heb het over ongelovigen. It's called favor. Favor. Dat noemen we gunst. So all this difficulty to adjust, you nail it today. Dus al die moeilijkheden om je aan te passen, nou dat nagel maar aan het kruis It vandaag. must go. Het moet gaan. Undue anxiety and worries, Oneigenlijke angst en piekeren. phobia, Fobieën, feelings gevoel van of achtervolging. being persecuted. That's just what I just told you now. Gevoel van achtervolging. Too much or too little sleep. Te veel of te weinig slaap. When you keep having too much sleep, Als je te veel slaap krijgt, there could be a demon that is there to make you useless and powerless. dan is er een demon daar die u nutteloos maakt en krachteloos. Because the one who is sleeping, you don't have time to pray. Who is sleeping, you don't have time to read the scripture. Want als je te veel slaapt, heb je geen tijd om te bidden, geen tijd om de Bijbel te lezen. You have Christians who sleep from 8 o'clock and they wake up 9 o'clock. What is your problem? Er zijn christenen die slapen van 8 uur 's avonds tot 9 uur 's ochtends. Wat is het probleem? 8 hours is good to sleep, but at least 3 times in a week or 2 times in a week, the many hours, sometimes 5 hours, 6 hours, is good for your health also. Ik zeg niet, 8 uur is goed voor uw gezondheid, maar 5 uur, 6 uur, 3 keer per week, dat is prima. So when you are not sleeping well, Als u niet goed slaapt, the devil is there. probeert de duivel daar te zijn. And he makes you to think and think and think. En u blijft maar denken en denken. And he drains you. En hij maakt je leeg. Deal with that spirit. Hij zuigt je leeg. And anything that is keeping me awake in the name of Jesus, come out! Alles waardoor ik wakker blijf, kom eruit. In de naam van Jezus. Excessive self-centeredness. Overdreven aandacht voor jezelf. Indifference to other people's feeling. Onverschillig voor gevoelens en gedragen. If you are so selfish, if everything is about you, Als alles over u gaat. if it's just only about you in that family, Als alles alleen maar om u draait in dat gezin. about you in that marriage, Het gaat alleen maar om u natuurlijk. you need to deal with that. Dan moet u mee afrekenen. You are indifferent to their feelings. Onverschillig voor gevoelens. As long as it doesn't bother you, you don't care about their feelings. Zolang het u niks uitmaakt, dan maakt het u ook niks uit. When people tell you how you hurt them, you will show you will show 101 reason why you did not hurt them. Als mensen u vertellen dat u ze gekwetst heeft, dan heeft u 101 reden om hen te van overtuigen dat u zij niet gekwetst In heeft. fact, you will turn it around Ze draaien het to om be the victim. om het slachtofferrol te What zijn. will it take you when a sister said you hurt me? En wat heeft ze voor nodig als een zuster zegt, je hebt me And the gekwetst? sister said, and you said, where? How? En de zuster zegt, hoezo, waar? If you have the Spirit of God, Als je de geest van God hebt, immediately you will settle that. onmiddellijk maak je het goed. Immediately you won't even walk away from that. Nou, dan loop je zelfs niet voor weg. A few days ago, I was talking with my wife, Een paar dagen geleden sprak ik tegen mijn vrouw. and we were saying something, and she said, you know, sweetie, I have a habit. Ik heb een gewoonte. When I go to brush or when I do everything, I clean the faucet, I clean the basin. Voordat ik iets ga doen, was ik eerst eventjes de wasbak. Then I just clean it, Maar dry up even if I wash hand 10 times, I don't want to see water there. als ik 10 keer mijn handen was, doe ik altijd hetzelfde. And I use toilet roll. En ik gebruik, And when I clean that thing, or when I shower also, of ook als ik douche, or the bath, I clean it, dry it up. bad, nou dat maak ik helemaal droog en schoon. And I shock it in the toilet. En dat doe ik in het toilet. I'm talking about inside the toilet sheet, where you sit down to poo. Ja, de toiletbril In that water. in dat water. So the whole day you see, and I don't flush it. Nou, ik spoel het niet door, Because I feel it will cost me money. want dat kost me geld. So whoever comes to urinate, then you can flush. Want als je komt plassen, nou, dan You kun je understand? doorspoelen. So I didn't know it was upsetting her. Ik wist niet dat zij daar moeite mee had. Because we were talking, I said, I see a lot of your hair everywhere. You must deal with it. We waren aan het praten, zei ik, zie zoveel haar allemaal van jou. I said, I don't like this hair. It's all over the place. And it's like we have a dog in this house. And I don't have one. Overal zit alsof we een hond hebben hier. I
said, when you go and shower, clean up that. I don't want to be still this bed. Als je gedoucht hebt, maak het dan even schoon. And she said, but also this is what you do. I don't complain. Ja, dit doe jij ook. En ja, dat vind ik niet leuk. He said, through that thing, when I go there, it's like there is a pool there. En als ik daar op het toilet zit, nou dan denk ik dat iemand gepompt heeft. And I said, there's no pool there. Ik zei, nee, dat is He dat. said, hey, that's for you, but for me, I feel like that. Nee, ja, dat denk jij, dat weet jij. Maar ja, ik voel zo. And when we finished, En toen we klaar waren, I didn't know this thing was offending her. zei hij, oké, ik wist niet dat het haar kwetste. I felt so bad. Ik voelde me echt slecht. How long now have you noticed that it's clean now? Hoe lang heb je nou gezien dat het schoon is? Now for almost one and a half weeks. Bijna 1,5 week lang nu. Even when I went to toilet, I will never have Zelfs sex. als ik probeer te gooien, I put it away. doe ik het gewoon weg. Halleluja. You see, I'm trying to tell you these little things. Ik probeer het te vertellen, het zijn maar kleine If you're dingen. wired for correction, Als je zo in elkaar zit dat je gecorrigeerd kunt worden, you have the Holy Spirit. dan heb je de Heilige Geest. When you struggle with correction, Als je moeite hebt met correctie, you are not only rebellious, dan ben je niet alleen vol rebellie, you are horrible. dan ben je vreselijk. You are uneasily entreated. Dan ben je makkelijk. May God don't give you such children. Mogen God u niet die That you kinderen keep geven. repeating the same thing or give you the spouse. Maar herhalen. Of de echtgenoot. Blijf maar herhalen. Because when you keep doing that, the spirit of irritation will come in. Doen, dan komt die geest van irritatie binnen. And you make an opening before you know it, you're possessed. En dan maak je een opening en voor je het weet ben je bezeten. If I tell my children, this is how you need to put it, and I feel that it's good, just do it. Als ik tegen mijn kinderen zeg, zo moet je het leggen en ik voel dat het goed is, dan doe het No gewoon. demon can possess somebody who is so obedient. Geen demon kan iemand bezitten die zo gehoorzaam is. Obedience is not when the person is not there. Gehoorzaamheid is niet wanneer die persoon daar is. It's rather when somebody is not there. Of wanneer iemand daar niet is. I can still throw that thing away and look at time when I see that my wife is about to come, I flush it. But from that day, I decided to make sure I obey her. Ik kan het nog steeds daar gooien en wanneer het zo'n punt staat thuis te komen, kan ik het nog steeds doorspoelen. Not Maar ik because heb besloten she's my wife, you know, I'm from Africa. Zij is mijn We don't vrouw, beg ik that ben for van women. Afrika. Nee, wij buigen niet voor vrouwen hoor. But notice, it's not in Christianity. Nou, we zijn in christendom. What will keep me pure and holy is that I even obey my wife in the thing that I know is Wat not. mij puur en heilig houdt, is dat ik zelfs mijn vrouw gehoorzaam in iets wat het I will not be possessed. You don't listen, you don't know the devil. U kent de duivel niet. He knows God. Hij kent God. He knows what God wants. Hij weet wat God wil. Half obedience is disobedience. Halve gehoorzaamheid is ongehoorzaamheid. And if I don't obey my wife, it's something that is not normal. How can I obey Jesus? So for me, I am an obedient servant. Praise the Lord. Ik ben een gehoorzame dienaar. It will keep me free. Het houdt mij It will keep me vrij. have authority. Ik blijf dan autoriteit. And when I stand before your demon, I can say, look at me. Als ik voor die demon sta, kan ik zeggen van... Do you have enough of property? Like I was asking the demon last Sunday, I said, Als ik de am I demon faking here? tegen Satan hier... Am I doing anything that is secret? I was talking to Satan. He visited last Sunday. Hij sprak tegen Satan. Hij was hier voor... And he could not find anything in me. Hij kon niets vinden in mij. Let's become Christians. Laten we christen worden. Don't give chance to the enemy to possess you. Geef niet de kans aan de vijand om je te bezitten. Possession is a terrible thing. Bezetting is iets vreselijks. Where are we now? 12. 12. 12? I'm almost done. Yeah. It says it's another sympathy. Okay, lack of sympathy with other people's pain. Ja, gebrek aan sympathie voor de pijn en noden van anderen. 13. Strange emotions. This one is another. Absence of anger, delighted and sorrowing reactions. Vreemde emoties, afwezigheid van boosheid, vreugde, verdriet. Exactly, verdriet. Sometimes I like God. She's more potent. Ik hou van Nederland. Meer to the point. Yeah, exactly. It's very potent. When you say it in English, it looks. Als je het in Engels hoort, dan denk je, How do you call it again? What do you call it? verdriet. Yeah, verdriet. And the people here like it. En de mensen die houden Even ervan. verdriet. Ik ben verdrietig. Oh, verdriet. Okay. Even verdriet. Ik ben verdrietig. Ik ben sorrowful.
When I was working, I was hearing it a lot. Toen ik werkte, hoorde ik het veel. And the Dutch people will carry their emotions on them. En de Nederlandse mensen, die dragen de emoties uit. Especially on a Monday. Vooral op maandag. Yes. Wednesday they start getting there. Woensdag. Then Friday, Vrijdag. Oh. From Wednesday you be hearing by that weekend. Vanaf woensdag hoor je al, ja, bij de weekend. When you see them in the morning, you say good morning, you say, lekker weer, hè? Ja, lekker weer, hè? But on Monday, when you say them good morning, Maandag. they will walk away. Dan lopen ze weg. You see their face. Je ziet hun gezicht. Some may tell you, how do you think it is good morning? Dan zie je mensen zeggen van, nou, denk je dat het goede And morgen you is? say, waarom niet? You say, ik ben verdrietig. En als je vraagt, why not? Is it, I'm sad. They will tell you how they were fighting their spouse. Ze vertellen je precies hoe ze ruzie hadden met hun echtgenoot. They will tell you how I have miscarriage. Well, I had a miscarriage. Oh, no, not miscarriage, I have a now, menstruation. Oh, I have menstruation. Everybody will know when they have menstruation in the job. Iedereen weet het wanneer iemand menstruatie They heeft. feel really good. Het hoeft hier oké. Listen, that's not please. If you're a Christian, boss it. Alsjeblieft, als je een christen bent, kom er tegenop. Boss those things. That is not you. That is Die not you. dingen, dat bent u niet. That's not you. Dat bent u niet. Different. Je bent Let anders. nobody see your emotion. U hoeft niemand te You fight doen. with your husband. I'm not saying physical fight, maybe quarrel, but come back and settle it. Don't go and carry it on U you. heeft misschien woorden gehad met uw man, maar kom daar niet op je werk mee aan. Your God is greater than that. Uw God is groter dan A dat. Christian is not somebody, unbelievers will be telling you how to come good, come good. You, Gelovigen believer, gaat u vertellen, een christen, wel, ja, komt goed. you should be telling them come good. U moet hen vertellen, komt goed. Amen. Strange emotions. Vreemde emoties. That's the problem. Dat is een probleem. Mood that swings today in the morning. Oh, you'll be in the night. Een humeur, die 's morgens is hij goed, maar 's avonds is het weer niks. Silliness at serious points. Silliness. De lakkerig op serieuze momenten. When they are telling you something serious, you are laughing. Als ze u iets serieus vertellen, lach je. You need deliverance. Dan heb je bevrijding nodig. Just like that adult that is waiting bed. Net als die volwassene die bed That plakt. something is working on your brain that's telling you are a child. Iets vertelt je in je hersenen, je bent een kind. And that you are now placid. I hope some of you don't poo when you feel that you are pooing in it. Because I didn't mention that. I hope you don't poo. Ik hoop dat u niet poept. Because they will tell you now, okay, you have pamper, then before you know it, you wake up aan, and dus. it's all over. En dat is helemaal vol. It has to do with the demon trying to make you a child. Het heeft te maken met de demon die u een kind probeert te You will maken. be mature in the name of Jesus. U zult volwassen zijn in de naam van Jezus. There. Vanaf That vandaag, silly attitude die lacherige houding and unpredictable tears. en onvoorspelbare tranen. Did you see how that tears came out from your eyes? Ziet u hoe die tranen uit je ogen kwamen? Immediately. Onmiddellijk. That is the unpredictable tears. Dat zijn onverklaarbare tranen. They can show you also there's a demon in that place. Die kun je ook laten zien dat daar een demon zit. I'm not talking about the tear that you shed for something. Ik heb het niet over de tranen die je laat vloeien voor But iets. somebody just look at you, Maar iemand kijkt gewoon naar you je shed tears. en je gaat huilen. Somebody hug you, Iemand omhelst je, you shed tears. je huilt. And I don't mean I'm crying, but you see the tears running down. Maar niet huilen, maar de tranen die lopen gewoon. Now when you are praying, pray that God, whatsoever is in me that is making me having this kind of uncontrollable tears, deal with it in the name of Jesus. Nou, als je tot God bidt, bid dan tegen die onverklaarbare traan. Negative self-image. Negatief zelfbeeld. You keep seeing yourself, I'm too fat, Je blijft naar jezelf kijken en nee, je bent te dik, I'm too ugly, je bent te lelijk, I'm too black, ik ben te zwart, I'm too hairy. ik ben te harig. Oh, my nose. Oh, mijn neus. I wish my mother had a good nose. I took her nose. Had ik een goede neus had gehad. And that will affect your inferiority complex. En dat heeft invloed op je minderwaardigheidscomplex. When you have too much inferiority complex, Als je te veel aan minderwaardigheidscomplex hebt, that's a demon there. dat is een demon daar. Deal with that. Reken daarmee af. Feeling of worthlessness. Gevoel van That waardeloosheid. you are nothing.
Dat je niks bent. That's not the voice of God. Dat is niet de stem van God. That's not the Holy Spirit. Dat is niet de Heilige Geest. You can make it. U kunt iets You bereiken. can turn around. U kunt u omkeren. Look at yourself and you say, I am good. U kijkt naar uzelf en I zegt, am able to do ik ben it. goed. Ik ben in staat My te God doen. is able to see me through. Mijn God die zal mij er doorheen I helpen. will make it. Ik zal het I bereiken. am beautiful. Ik ben mooi. By the grace of God, Door de genade van God. the Lord will see me through. De Heer zal mij er doorheen Give me helpen. 2 minutes, let me finish it. 2 minuten, dan ben ik klaar. Frequent random changes of plan. Regelmatige verandering van plannen. Let's check how you always change your plans and you can never put your finger down for any plan. Kijk maar hoe je steeds je plannen maar verandert. Inability to stick with a job, a school program, Niet een baan kunnen behouden, een schoolprogramma. a living arrangement, failure to keep appointments, Een manier van leven kunnen behouden, geen afspraken kunnen houden. problem with having to keep decision, Niet bij een beslissing kunnen blijven. extreme aggressiveness. Extreme You are agressiviteit. very combative. U bent aanvallend. You are very hostile, U bent vijandig. very violent, Erg gewelddadig. rage, Woedend. exaggerated docility. Een overdreven volgend. Exactly. Lack of normal competitiveness Gebrek aan normale competitie. and self-absorption, Zelfbewustzijn. refusal to confront, Weigeren te confronteren. avoidance of arguments, Vermijden van meningsverschillen. lack of zest, Een gebrek aan geestdrift. enthusiasm. Vuur en enthousiasme. You are listless. Bent mat. You are sad. Verdrietig. Your mood is just a terrible down and up. Regelmatig down. You don't have sense of humor. Beperkt of gebrek aan humor. What makes people to laugh and you don't fight for it. Waar anderen om moeten lachen, nou dat zegt u niet. That people need to be walking on their toes because they don't know what will anger you. Mensen moeten op hun tenen lopen, want ze weten niet waardoor u boos wordt. Then disorder, Dan stoornis. sleep disorder, Slaapstoornis. eating disorder, Eetstoornis. speech disorder. Een spraakstoornis. That is incoherency of your speech thought. Dat is onsamenhangende gedachten van de spraak. Emotional disorder, Emotionele stoornis. suicidal tendency, Zelfmoordneigingen. schizophrenic, Schizofrenie. yeah, melancholic, Melancholie. psychotic, Psychotisch. paranoid. Paranoïde. You say, what is all this kick? Dan zeggen we al die I. It's just for you to understand Voor u om te begrijpen that you can be psychotic without really being born like that. dat u psychotisch kunt worden zonder zo geboren te zijn. Deal with that. Reken ermee You can af. be so paranoid, U kunt zo paranoia you zijn. don't even know what is making you to be paranoid. En u weet zelfs niet waar het door het komt. You don't know why you are so melancholic. U weet niet waarom u zo melancholisch. Melancholic is somebody today you see him is so good the next day or even later in the night he changes. Ja, u ziet er elke keer veranderingen in dit humeur. Overly indulgent and lack of good judgment are sometimes influenced by indwelling demons. Te toegeeflijk zijn en gebrek aan goed oordeel worden soms beïnvloed door inwonende demonen. Sometimes we don't have good judgment. Soms hebben we geen goed oordeel. I mean, judgment now I'm talking about is just about your plan, about seeing things and judging it rightly. Ik heb het over de dingen zien en het goed oordelen. When we come next time, I will now take you back to the topic which we have. Als we de volgende keer komen, dan gaan we terug naar het onderwerp. Then I'll tell you about Belial and Dan what zal he ik does. vertellen over Belial en wat hij doet. This is what he does. Dit is wat hij doet. It's into occult magic, Occulte en magische metaphysics. en metafysica. He's a spirit that is involved in lodges and executions, Hij heeft te maken met rozenkruisers en met vrijmetselarij. Freemason and Rotary Club and Christian Scientologists, Rotary, christelijke Illuminati, and everything. Illuminati, eigenlijk alles. So when we come next, I will deal with that and I'll deal with the peace. En als we de volgende keer komen, dan rekenen we daarmee af. By the grace of God. Door de genade van God. I hope you have learned something. Ik hoop dat u iets geleerd I heeft. was able to rush it and rush it and rush it. Ja, ik moet het wel snel And I've doen. given you more examples. Ik wil u meer voorbeelden geven. But does anyone have a question there now? Heeft iemand een vraag hierover? Yes, it's like I tell you. Which demon was involved in all these things? Belial. Okay. Yes.
Belial. You want to just mention now? Wat ik net heb genoemd. Everything is good. All these 20 points. All of them. You see, that's why each time I mention the demon of this, the demon of anger, Demon van boosheid. the demon of stupidity. Demon So van we may domheid. not have the level. Demons, they are trillions. Dat Ja, zijn many. triljoenen demonen. Dus. And they are very organized En ze zijn heel georganiseerd. to send themselves to station to make you continue to do what you're doing Ze sturen zichzelf naar je toe, zodat je kunt blijven doen wat je doet. until. But the major things, the major problem, like what I mentioned by Belial, these are real. What they do, like occultism, metaphysics, magic. So those ones are. Like last week was Abaddon. You found demon. Vorige week. Yes, it was Abaddon. That's the stinking demon, the smelling demon. The smells a Stinkende lot. demon. Hij stinkt echt. Yes, yes, yeah, brother. Verder nog vragen? What's the name of the demon that makes you buy clothes you don't need? Wat is de naam van de demon die ervoor zorgt dat je kleding koopt die je niet nodig hebt? No. But no. It is Apollyon actually. Ja, It is Apollyon. dat is Napoleon. Quickly, get me. I wrote it down there. Quickly, you will see it. Dus Get me part 1. Pastor, that's not the Mammon. That's the money. It's making us to buy. I'll tell you now. I'll show you. Give out money. So the Mammon, you guys give out money. Give me part 1 quickly. Geef me deel 1, alsjeblieft. I will show you. You see. Clothes you don't need. Let me tell you what Apollyon was. Because I didn't pick it last Sunday, but it is there. Vorige week zondag heb ik niet. You will see it. The first one I talked about. At Apollyon. Napoleon. Apollyon. Daar heb ik aan gehad. Apollyon makes you not to be happy with your spouse. Die zorgt ervoor dat je niet blij bent met je echtgenoot. Last week we had Abaddon. It was Abaddon. Oh. not Abaddon. No. Apollyon makes you not to be happy with what you have. Napoleon zorgt ervoor dat je niet blij bent met wat je hebt. It makes you to have quarrel with your spouse. Zorgt ervoor dat je ruzie krijgt met je echtgenoot. Is that Abaddon or Apollyon? Is it Abaddon? Okay, get it, let's see. I wrote it down there. The last, yes. It didn't show down very well. So it's the one that keeps making you to want to change and buy and buy and buy. Dus ze willen nog steeds dat je koopt en koopt en koopt. So it is Abaddon that does that. Dus Abaddon die dat doet. When you keep divorcing and changing, in fact, he will make you to see that your wife is not very sexy. Hij laat je zien dat je vrouw niet te erg sexy is. Your wife is not beautiful. Ja, dat je vrouw niet mooi is. And you want to change. En je wilt veranderen. And that's the same thing. It keeps telling you to buy. En dat is hetzelfde als wanneer je elke keer vertelt om te kopen, So that is the kopen. demon. Don't worry if you cannot find it out. Dat is het demon. Ja? Ja. Apollyon, Pastor, Apollyon is the demon that it makes you to stay away from God. Church. To show for Yes, God. Yeah. yes. That is Apollyon. That's Apollyon. Ja. Abaddon is to follow the demon. It's a polluting demon that makes people to sniff, to drink. Ja, Bestiality. zorgt voor Aha. beestachtigheid, voor This is to prevent verslaving. financial commitment, okay. Flow up. Then Apollyon. flip again. Then Abaddon works on Christians to make them dissatisfied Ja. Abaddon werkt op Christen om hen ontevreden te maken with their possessions, over hun bezittingen job, or Ja. spouse. of echtgenoot. They become more materialistic. Zij worden So you can see materialistisch. now, Dus when you are so materialistic, als je zo materialistisch bent, Abaddon is around. dan is So Abaddon daar. that is Abaddon. Dat is Abaddon. So now you have your question answered. Yes. Yes. Looking at these 20 points and so expanded that they are, do you expect somebody here to tell you that they don't need deliverance? Yeah, that's a good question. Dat is een goede vraag. Okay, the second again, they want to hear you again. I'm saying, looking at these points, 20 20 points. points, and Nice. so expanded 3, 4 things, I wanted to know if there is anybody here who can say that they don't need deliverance. We need
is er dan, als we kijken naar die 20, als we kijken naar That's die why 20 we come to church. punten, is er dan iemand hier die, Like I said, zoals ik zei, the devil, even you need deliverance from sin. je hebt zelfs bevrijding nodig natuurlijk van zonde. Like what I mentioned before, I said deliverance is not maybe the one you cough and roll on the floor. Bevrijding hoeft niet per se te zijn dat je hoest en dat je rolt op de vloer. But to deal with those things that have affected your nature, Maar om af te rekenen met die dingen die je aard hebben beïnvloed, then you need deliverance to come. If you need deliverance if you are eating too much, come, let me pray for you, lay hand on you. je hebt bevrijding nodig voor alles. Dus als je te veel eet ook. What is deliverance? Is to be made free Wat is bevrijding? Nou, dus from what you worden think is a problem for you. van wat je denkt dat het probleem is. So voor if you are jou. sincere to yourself, you go back home and deal with what I have mentioned. Dus als je eerlijk bent tegen jezelf, dan ga je naar huis. And say, I come out of it today in the name of Ik Jesus. kom er vandaag uit in de naam van Jezus. If nobody tells you, then you think everything is okay. Als niemand je dit vertelt, dan denk je dat alles goed You is. don't know why you don't keep a job. Je weet niet waarom je niet bij een baan Year in, bent. year out. Jaar in, jaar Because you uit. are looking for the perfect people to work with you. Omdat je naar perfecte mensen zoekt die kunnen. And there are no angels anywhere. En er zijn geen engelen. So you need deliverance. Dus je hebt bevrijding nodig. Okay? Oké? Alright. Oké. Pastor, can we come out here?